Ja, ik zie een stel enthousiaste kinderen hier. Allemaal heerlijk aan het kleien. Wat zijn ze aan het doen eigenlijk? Nou, we zijn vorige week zijn we naar een expositie geweest. Eigenlijk een verbeelding van wat er hier aan twee kanten van de IJssel te zien is. Van werk van collega-kunstenaar Wilma Wilbrink en van mezelf. Daar hebben we al klokbekers gezien. Dat er 4000 jaar geleden in Asserade een klokbeker is opgegaan. Dus het verhaal hebben ze gehoord. Het verhaal van de klokbeker. Graf meegegeven hier in onze eigen Asserade. Ze hebben de werken gezien en vandaag zijn ze met hun handen op dezelfde manier als 4000 jaar geleden een klokbeker aan het maken. Ja, wat ik zelf eigenlijk het allermooiste vind is iedereen begint met hetzelfde stukje klei, hetzelfde kleiplankje. Maar kijk eens, ieder heeft zijn eigen beker, maar wel op dezelfde manier als dus mensen dat 4000 jaar geleden maakten. Ja, dat vind ik geweldig. En voor welke school zijn deze kinderen? Van alle Hattemse scholen. Er zijn 6 scholen in Hattem. En dit zijn kinderen die al meer uitdaging nodig hebben. Dus dat heet het toptraject. En die hebben hier elke dinsdagochtend les van mij. En nu groep 8. Dus zij hebben vorig jaar, de meeste van mij, vorig jaar al les gehad. En groep 7 krijg ik vanaf januari, februari. Ja. Leuk om te doen? Ja, ja, heel leuk om te doen. En vooral is het heel leuk, dat heb ik vandaag gemerkt, als ze hun huiswerk niet goed doen, want ze krijgen huiswerk, ze moeten in een dummy schetsen en ze moeten ook, ze beginnen al te lachen, artikelen uit de krant meenemen. Als ze dat vergeten, dan moeten ze een gedicht voor mij maken. Aha. Kijk eens, en ik heb er al een paar gekregen, zelfs één met een heel leuk roze lintje eraan. Ja. En dat gedicht dat ik dacht vandaag, ik ga eens bundelen op het eind. Zal ik hem voorlezen? Ja, je mag er even voorlezen. Edith, Edith, kunst is je lust en je leven. Tijd is jou om het even. Voor de lessen maak je veel tijd. Maar met een klasje of 3 raak je de kluts niet kwijt. Een PowerPoint maken is je hobby niet. Tot Sam er een sausje over giet. Dat is mijn zoon, die is heel handig. En Ella, mijn dochter, staat je ook wel eens bij. Want de klas is met de cake erg blij. Die had vorige keer cake gebakken voor iedereen. Iedere dinsdag met het ochtendgloren fiets ik met Theo naar de toren. Dan gaan we kunstbeschouwing leren. We zijn met 4 dames en 7 heren. Die kun je heel wat leren. Nu zit ik met de gebakken peren. Want ik was mijn huiswerk vergeten. Ik had mijn huiswerk thuis laten liggen. Vandaar dit schrijven. Kijk nou, van Thomas. Bedankt voor de les. Nou, kijk nou. Ja, echte dichters in de onderwerp. Fantastisch, toch? Ja. En dan heb ik hier nog een hele mooie. Zullen we die ook nog even voorlezen? Of wordt dat te lang? Nou, we kunnen gewoon kijken wat we kunnen gebruiken. Is van Wouter. Ja? Op dinsdag hebben we toples. Daar verhaalde je op school minstens een 6. We krijgen het van Edith. Ze heeft nooit een pagina wit. Er zijn kinderen van veel scholen. De dijkpoort is dicht bij de molen. Vergeet je huiswerk niet mee te nemen. En ook niet een potlood om een potlood te claimen. Zeg dat ook tegen je nicht, anders schrijft hij straks ook een gedicht, Wouter. Maar ben je nou aan het rollen? Je zou toch een beker maken? Ja, ik ben een beker aan het maken, maar de beker bestaat uit een ondergrond en heel veel ringen. Ja. En die maak je dan aan elkaar vast door de randjes die er dan zijn, dan haal je hem tegen. En dan met je duim veeg je dan het klei aan het andere klei vast, zodat het als het droogt of in de oven gaat, dat het dan niet uit elkaar valt. Aha. Kan je ook met je duim doen? Hè? Jullie hebben een beetje lange nagels. Kijk, je kan ook met je duim, je houdt hem tegen en dan met je duim. Oh ja. Zie je? Doe je dat? Ik ben bang dat ik hem kapot druk. Nee. Ja, je moet hem niet. Kijk, als je gaat knijpen, dan wordt de klei te droog. Als je met je duim kapot drukt. Ja, dan moet je hem tegenhouden. Kijk, zo. Hou je met je andere hand tegen. Kijk, dan ga je steeds kijken. Helemaal in mijn naam. Ja, daar is hij. Heel goed, het is een hele mooie klei. Is dit Wat ben je aan het maken? Een klokpot of klokbeker. Klokbeker, wat is een klokbeker? Nou, dat is een beker en die is in de vorm van een klok. Ja. En waar werden die gemaakt en voor gebruikt? Nou, 4000 jaar geleden hebben ze deze gevonden en in een kindergraf. En ik denk dat ze het gebruikten om spullen in te doen. Oh ja. En maakten die mensen dat op dezelfde manier als jij het doet? Ja. En waar wonen die mensen 4000 jaar geleden? In prehistorie. Ja. Ook hier in de buurt? Ja. Ja, waar? In Asserade. In Asserade? Ja. Wat hebben ze gevonden in Asserade? Deze potten. En ze hebben zelf gemaakt en die geven ze dan mee in het graf van de kinderen. Ja.
En die hebben ze dus laatst teruggevonden toen ze de Asserade opnieuw gingen bouwen. Oh ja. Kun je die klokbeker ergens bekijken hier in Hattem? Ja, in het gemeentehuis. In het gemeentehuis? Ja. Oké. Okay. En zijn jullie geweest? Ja. En nu maak je zelf zo'n klokbeker? Ja. Leuk. Ja. Ook met die motiefjes erin? Ja. Ja, dat gaan we straks doen. Is het moeilijk of valt mee? Ja, best wel lastig om hem zeg maar in de goede vorm te krijgen. Ja. Ja, die mensen die hem vroeger maakten, zullen wel ietsje groter geweest zijn, of ja, niet? Ja, die waren meestal van zo groot. Oh, ja. Die waren zo groot. Ja. Oh, er staat er eentje. Valt het mee, jongens? Ja, het valt wel mee. Het is niet heel moeilijk. Je moet gewoon met je vingers het aan elkaar laten kleven door te wrijven. En nou, dan moet je ringen maken met klei. En ja, dan kan je vormen maken door iets naar binnen de ring te leggen of iets naar buiten. En zo kan je dan vormen maken. Dan zie ik hier een voorbeeld. En dan zie ik dat er ook allerlei tekens op staan. Ga je dat ook nog maken? Ja, dat gaan we zo meteen doen. Waarom zouden mensen dat doen eigenlijk? Nou, omdat ze dat mooi vinden en een pot zelf is een beetje saai. En als er versiering op zit, is het nog een beetje gezellig en leuk. Ga je hem ook gebruiken straks of in huis neerzetten? Ja, ik ga denk ik een pennenbakje van maken of zo.